Gaat het altijd zo langzaam? Oh, nee. Waar ben je binnen? In Westernijtje. Ja. En hoeveel uur verliezen wie dat? Hij in November. 1 november en ik 3 januari. 29. En En hij ik 28. Jongen, 28. Je bent de oudste. Ja. Ja, toen net zei ze. De Bergien Baasterd. De Bergien Gaan we er maar Baasterd. van maken. Ja? Het zit in de game. Ja. Dat wie vroeger zo en dat is nog zo. En wat doen ze nou Joert de Duits nog? Zeg maar. Nou, de zuster wat pleegje. Oh ja? En wat foute opmerkingen, maatje. Maar het ken het toch? Zeker. Nou ben voor jou beiden de vrouw stoorn. En je bent zo'n paar mannen hier weer bij elkaar in hetzelfde tehuis. Ja, mooi. Ja, dat Dat mooi natuurlijk. is wat er is. Ja. Alle dagen hebben we maar jongen. Maar eens kon ik even mee naar hem toe. En Medis komt er hier even. Ja, Nou, ja. en we zetten ons beneden bij daar. En alleen die er bij de lands komen naar enige broeders. Dus dat is ik al daar, hè. Ja, joh. En nou helemaal. In het begin kwam het elke dag. Ja. En nou wat minder. Ja, hier ging het deed, hè? Nee. Nee. Nee, dat zeg er even naar uit, hè? Ja, Ja. ik denk, dan maak je er al dagen mee in. Maar ja, we zijn of jou hier verder. Ik denk, ja, al dagen we moeten vallen. Ja. Dus, om het ei. Maar hoe mooi is het om te zien dat die man nou bij elkaar bent? Oh, dat is toch fantastisch? Ja, ik vind het geweldig. Hoe mooi wil je het hebben? Ja. Hè, het laatste stukje, ben ze nog mooi te jaren. Ja. En ook is de humor wel om? Dat is Nee, voor mij ik ga zelf geen humor. Nee, Nee. Je gaat me eigenlijk opzetten. Maar het personeel eigenlijk, dat is dan mooi. Ja. En grappen en grol. Ja, want je bent wel van de grap met grom, heb je het? Ja, jongen. Oh ja, dat- zeker. Ja. Dat gaat erbij, joh. Ja, joh. Ja. Dat hadden we wel. Soms wordt dit niet, wordt door jaren wat langer. Zo zitten we nog in eten. Ja, hè? Ja. Ik vrek me wel om dan ben hij de dokter. Die ik zei, moest ik in het heen haken. En dan kreeg ik bij pijl. Dat kan niet geureld. Oh ja, we hadden vroeger ook uit Fred, wat dat betreft. Hè? Ja. Joh. Ja, we hebben mooi jeugd. Al hoe verrechte krab en eren, maar ik weet maar. Ja, dat is inderdaad, maar hartstikke mooi jeugd. Hoor. Goeiedag, mevrouw. Doei, doei. Doei, doei. Een heel bijzondere boeren. Want Ze Joey... ben met oudburg. Ja? Ja. Dus hij moet toen nog een keer proberen, dan komt het nog. Ja, het is wie het laatste kwakje. Het is net zo volle worden. Nee. Dat zou thuis altijd, ja. Ja, hè? En kom je hier nog regelmatig? Om 14 dagen neem ik een droog wasje mee. Ze gaan nou joh, wat stakvis van me kregen. Dus, Ja, verwen ze maar. dacht ik. Ze gaan mij vroeger ook verwend, ja. Nou, 6 boord, hè. Ja. Toen is zijn schoonzoon toen trouwd. En toen heeft me omgeklaard als bruid. Maar waarom dienen jullie dat dan? Ja. Wie dat vregen of wie dat gewoon... Nee, voor een gekkigiet. Gekkigiet. Toen kwamen we uit de auto. Oh god jongen, wat hadden ze toen al de duivel geniet. Ja, Er was een zuster die nam me afschiet. Ja, want ik heb die zuster die foto's zien laten. Toen je dat nou wel een keer doen wil. Ik zei, ja, best wel. Nou ja, en ze hebben afschiet genomen van die zuster. Dat is toch mooi, joh. Ja, Ja, dat hoort u ook. ja. Die streken. Die streken, ja, die kon nooit Die eruit, hè. gaan nooit eruit, hè. Nee, Hey, die dat moet wel. erin blijven, joh. Oh, dat is een droge boel.